socialist. I'm a socialist. That's why I'm a socialist. That's why I'm a socialist. That's why I'm a socialist. I'm a socialist. I'm a socialist. My mind, the water keeps running cold. My mind, the water garden boy. That's why I'm a socialist. I'm a socialist. I'm a socialist. That's why I'm a socialist. That's why I'm a socialist. That's why I'm a socialist. I'm a socialist. I'm a socialist. Ek gaan nou praat oor die uitsettings by Groot Constantia. Daar was 'n paar maande terug, was daar mense wat onwillig afgedank is. En dit het nie lank gevat nie toe kry hulle uitsettings vir hulle. En toe het die mense na die Union toe gegaan, Kusavo toe, en hulle het hulle het die saak aangemeld by Kusavo en Kusavo het lawyers gekry. En nou op die oomblik as die hang die saak nog in die lug en hulle worry nou nie meer met die mense wat hulle uitgesit het. Ons het 'n piket gehou en van hy het af is hulle nog doodstil. Ik wil net vandaag ik wil net vandaag zeggen dat Kusavo heeft een victory bereikt. Die plaatsvrouw wat in huis gebleven is voor 36 jaar. En die eienaar wou die kleine hoeve verkoop wat hulle opgebleven het. En die vrouw het ons als Kusavo benaderd en voor ons gesê, kan ons hulle nie helpen, want die eienaar wil die plek verkoop, maar hy wil hulle nou uitsit. En ons het gegaan en ons het vir die eienaar gaan sê, daar is 'n manier wat die mense kan in die huis sit, want hulle bly al 36 jaar in die huis en hoe kan hulle die huis wil sit? En hy sê vir ons, maar kan ons as hy die plek wil verkoop, kan hy nie die huis aan om hy nie. Ons sê vir hom, on hy nie huis en dan het die mense allemaal levensreg in die huis. En hy het dit so gedoen, hulle is omtrent amper jaar wat in die huis bly, met al die klomp kleinkinders en kinders wat hulle in die huis het. Dit is ons victory. So dit was ons victory, en almal hy hele jaar wat in die huis is, almal het levensreg. Sê baie dankie. So dit is wat die werkers het vir ons gesê, baie dankie vir dit wat Kusavo vir hulle gedoen het. Dankie. Amantla. I think the most important thing for us in the workplace was what we couldn't do previously and what we could do at the moment. The struggle is not over. There are still a lot of challenges in the workplace, but now we are able to negotiate, whereas previously we couldn't negotiate. We can negotiate for wages, we can negotiate for better working conditions, we can negotiate for better housing conditions. We were able to recruit we are now able to recruit workers from outside our workplaces, other companies. We can recruit them. We are able to organize against illegal evictions on other workplaces also as well as our workplaces. So in short, after we joined Kusavo, some of our working conditions did improve, but we still have a lot of opposition from the workplace. Voor Kusavo was ons kinders in die baas se oog. Ons moes luister wat hy sê, ons moes doen wat hy sê. Nadat ek Kusavo gejoin het ons net van krag tot krag gegaan. Ons gaan plekke, ons leer baie. So elke bietjie wat Kusavo my leer, kan ek weer terugvoer in die plaasmense in wat nou nog agter is en nou nog bang is om op te staan teen reg en geregtigheid. Ons het 'n hoofstuk van authenticity en dit het ons uitgebrei na ander plase water het ons getoets en
Na die toetsing het ons gewoon handel. Dat is toen opgesom dat daar die water is vrij. Maar ons het toe achterna gewoon handel met die eienaars van die plaatsen. En toen, na die onderhandeling, toen is daar nu schoon water wat de mensen toe krijgen. Viva Casal, viva! Viva, pessoal, viva! Ik heb mijn collega van zien in Victoria was op in plaats toe. Onze daarbij, wat man zou komen, daar 2 kinderen 18 jaar, 18 jaar. En dat was ingevoerd. Ons moest komen praten met die man. Ons 3 heeft gegaan. Ons is daar gekomen. En ons hebben 2, 3 bij elkaar gehoord. Ons hebben wat man bij elkaar gehoord en we hebben bij elkaar gekomen. En we hebben daar met kinderen praten. En dat is gezegd, dat werkt daar. En ik kan niet 100 tijdprijzen krijgen. En precies 100 rand per 14 dagen. Kan je niet krijgen. En ik was bij ja, misschien. Ik had het zo doen. Ik nog werk, ik had het samen met die mannen. We doen net zo harde werk. We doen ook. En je boer nooit de laat. Je echt afgetrekken. En ons het gepraat met die boerenhouden. En de boeren die ingestemd, ik zal het doen. En de Heer heeft daarom gedaan, want onze decisions om ons zei voor die boeren, ons had maar 14 dagen kans gegeven. Onze Heer het 3 kon maken daar. In die 14 dagen is het gebeurd, toen had het 3 dagen gemaakt. En toen heeft hij het niet gedaan. En toen bel mijn collega. Toen gaan mijn collega af naar die af toe hebben die theater getangen te worden bij die weer echt. En toen zei hij wat man, hij gaat het terug betalen. En toen heeft hij het kaartelijk gedaan. Maar hij weet hij gaat moeilijkheid komen. En zo heeft hij het betaald, dat hij daarom nog goed betaald. Ik was baie lief betaald. De jaar van mensen. Ik was Victoria. Als je was 20, 21. Een klein beetje harder praten. Ik was Victoria. En Lady Smith. Ja, Lady Smith is een zekere plaats waar wij toch. Ons was 2021 was gaan naar een zekere plaats door mijn zus naam met Theresa. Haar bieren van haar plaats heeft de plaats geërgd. Die oma wat zij bijgewoond heeft. Toen die mensen haar plaats van haar weg van. En ze heeft ons aangeroepen om ons afgehouden te gaan. Om te gaan praten met die mensen aan de kant van Wijfdorp. En ons het gepraat met hen, ons afgehouden te gaan en ons het ons sterker staan. En ons het geweten, ons als zaken gaan het maken en ons zal het werken. Die heren ze gaan nadat ons werken daar die dag. Ons gaan het in ons om haar te kan jaap, om haar plaats terug te krijgen. En na een maand, toen contact ze weer ik van Sindel en ze zei ons baie dankie dat ze haar plaats terugkreeg. Haar dieren in haar water weer terugkreeg. En dat is vandaag blijven ons als zakenvrouwen. We achieve unity. Confident. Power. Amansa away to